Dit is Luc Tuymans. Hij is schilder en onze belangrijkste levende kunstenaar. Enkele maanden geleden exposeerde hij in New York. He is the most important Belgian painter and probably one of the most important painters that is working today in the world. Tuymans is certainly regarded as one of the most important artists, painters particularly of his generation, in part because his pictures tell the truth. They deal with difficult subject matter sometimes, but they are very restrained. He's not obvious or simplistic or reductive in his message. There's always something subterranean below the surface that lurks, that has tremendous moral gravitas in many cases. I realized that one of the great qualities of his work, other than the aesthetic, the obvious aesthetic qualities, is that it's relevant. And it's the relevance, here and now, that really resonated with me over the years. I think he is one of the few artists who is pushing the outer envelope of the best visual art expression, both in aesthetic terms and in terms of subject. And there's very, very few artists who can do that. Even if you are somebody who doesn't know the vocabulary of contemporary art, you can tell there's something atmospheric about the painting, even if you don't really understand the way it was made or even the history behind the content of that particular painting. They have such a mood. I feel a relationship to him in the manner in which he paints, which is this rather casual approach. There's no high definition, it's just fuzzy and vague. We sold a particular work by Luc Tuymans, actually from the Congo series, called Sculpture. It made a world record, and it made it just about around $1.5 million US at that time. For a lot of people, the value of art is connected to the financial value of it, and things which can make a disconnection between those two ideas, I think, are always good. Mensen bewonderen Tuymans werken in galerijen en musea over heel de wereld. Mensen die van kunst houden, geïnteresseerden, die ook weten dat ze naar kunst kijken. Maar wat zou er gebeuren als we die context weghalen? Zouden mensen er dan nog bij stilstaan? If you took one of these paintings out on the street, I would say hopefully 90% of the people will stop and look at the work. Many people would be perplexed, and they would wonder if the Tuymans on the street were an advertisement for something, or was there some message that they were supposed to be understanding from the work. I mean, art is usually defined by the intention for it to be a work of art and the context in which you see it. So context is pretty important, particularly for paintings in that way. I do think many people would be forced to think about it. They would perhaps be a little bit confused and wonder why that work had come into their space or into their lives in that way on the street. The work is so much about the world that I think it will make a lot of sense out in the world. I think it will stop people, make them think, and wake them up. Stel dat kunst plots in de realiteit zou opduiken, op straat. Zouden de mensen dan kijken? Om dat te onderzoeken bedenken we een experiment. Luc Tuymans is bereid daaraan mee te werken. Als locatie kozen we deze straat in Antwerpen, de thuisstad van Tuymans. Het is een voetgangersstraat waar dagelijks veel mensen passeren. We bouwen een schutting, zodat Tuymans rustig en in het grootste geheim een werk op de straatmuur kan schilderen. Slechts een handvol medewerkers zijn op de hoogte. Hij baseert zijn schilderij op Exhibit No. 1, een werk van 2002, uit zijn tentoonstelling met als titel Niks. Dat schilderij verwijst op haar beurt naar een dioramabeeld uit een Japans fertiliteitsmuseum, waar opgezette apen in mensachtige copulerende scènes werden tentoongesteld. Hij koos het beeld omdat op de grijze beton de lichamen schijnbaar oplichten. Het werk is af. De verborgen camera's zijn geïnstalleerd.
De schutting wordt afgebroken. Het experiment kan beginnen. Na 48 uur filmen passeerden in totaal 2965 mensen. 2858 personen gingen het werk achteloos voorbij. 107 mensen hadden wel oog voor kunst. Dat is net geen 4%. Hopelijk schudt dit resultaat mensen wakker. Kan een project als dit eigenlijk helpen om mensen te laten stilstaan bij kunst? Ik denk niet dat de kunst de wereld kan veranderen. Ik denk niet dat de functie is van kunst. Ik denk dat kunst, het maken van beelden, eerder het doorgeven van ideeën is. En dat als dat mensen aan het denken zet, op zijn minst, al is het maar voor een paar seconden, dan is het al veel.